Prinses Margriet heeft vanmiddag in Haas de replica van het expeditieschip van de Nederlandse zeevaarder Willem Barents doopt. Ik doop u Witte Zwaan. En ik wens u en uw opvarenden een behouden vaart. Het 20 meter lange schip heet de Witte Zwaan. Dit is een naam die nota onbekend. Dat heeft ze uiteindelijk hebben ze dat na lang speurwerk hebben ze dat uitgevoerd uit de archieven ergens in Amsterdam. Ze zet wat twijfels hand. Maar het wel echt de naam wie. Maar ze kon op een gegeven moment alle oren dingen uitsluiten. En terug het uit te sluiten hebben ze uiteindelijk gezegd van nou dan is het Witte Zwaan. Na 18 bouwen koert het schip dan lang omlet het wetter in. Dat hij in september al zilt, maar omwille van krompen hout door het droogte slagen dat doen net. De wetterletting maar een hijskraan lutst een soort publiek. We zijn heel benijd of je droom bleven zo. Ja. En een dochter nog, hè? Dat dochter, klopt. Ja, hij moet natuurlijk wel ballast worden. Want er komt natuurlijk nog een hele opbouw op met masten en al die dingen weer. Dus, en ik hoop dat hij waterdicht is. Heel waterdicht is het schip nog net, maar daar wordt om werken. Maar hij kan zo lang wel in het wetter blijven? Ja, we varen nu naar het dokje. Dan wordt er almeerd en dan komt er een pomp in, een pompje. Om zo hem ook wetter eruit te horen. Maar dan kun je er toch even tot wierd worden, zetten de planken uit. En dan wordt het steeds dichter. Dus door een dag lijkt het dan weer een stuk beter. De initiatiefnemers hebben nog één dream. Ze willen mij de replica een reis maken naar Nova Zembla.